Ik zag het gebeuren. Ik ben hier achter huis aan het voorheen. En het regent wat. En ineens wordt het donker. En in een paar seconden waren hier alle bij om een dag eruit. En zo weer weer voorbij. De familie Boersma had geen idee wat harden die jongen zo komt. Ja, wat doe je dan? Je staat heel verbaasd in die trekker. En ik ben weer uitgestapt of het krijgt zo mooi waar dat het nou is. En ik ben hier terug de square naar binnen dan in de huis. Ik denk even zien normaal dat het daar lijkt. Nou, daar lijkt het echt goed maar. En zie je in de baan al de goel en een vrouw die staat er rond de rij komt. Die denkt wat gebeurt hier? De bronwacht wordt er gauw bij hellen om de grutste toeken van het dak uit te hellen. Een pad van het dak wordt diezelfde jongens bakken zodat er geen ruim binnenkomt. Ik bij de baan zit de schrik er goed in. Toen zaten we in een huis achter de computer en toen kwamen er al bladeren voor het ruit langs en toen een heel grote boom. En toen hadden we nog een knal dat er een tak op het huis viel. En toen ben we naar boeten daarom. En toen werd er nog een stukje de squarre waaid. En een stuk weer nog een toek in de stal vallen.